De Waddeilanden en de kustgebieden zitten troch de coronacrisis graadvol met toeristen die in eigen land op vakantie gaan. Zo'n 1 juli varen de veerboten weer op volle capaciteit naar de eilanden. De toeristen worden maar iepenjerms ontvangen, want het vastseizoen weer troch de crisis dramatisch. De Wraad laat er nou heel oors bij. We merken dat als er een kamer vrijkomt bij een annulering, dat die eigenlijk hetzelfde moment weer bezet wordt. Mensen willen graag naar Vlieland komen, de winkels hebben het goed. Er wordt veel geld uitgegeven, iedereen heeft heel lang thuis gezeten. Dus we hebben echt het idee dat men gaat ervoor, ze hebben er zin in. De dwarpstritten wordt midjes uitsletten voor auto's en fietsen om zo de oralmeter afstand houden te kennen. Gemeenten en ondernemers hebben dat maar uitpraat. Dat houdt lang het elke nier om die maatregel. Kun je de fiets even daar neerzetten? Door de poort en naar rechts. Mensen gaan natuurlijk op vakantie, dan zijn ze vrij. Dan hebben ze het idee dat ze zich niet aan de regels hoeven houden. Maar ook dit is gewoon Nederland. En wij hebben er alles aan gedaan als ondernemers om 1,5 meter overal te kunnen waarborgen. Dus we zouden heel graag aan de toeristen willen vragen: hou je alsjeblieft aan die 1,5 meter. Dan blijft het leuk. En dan kunnen we de aantallen aan die we nu op het eiland hebben. En dat binnen haast 1.000 toeristen. Ze zitten in hotels, huisjes en in de jachthaven die te ek vol is. Ook op camping Stortemelk in de Dunen is het druk. Maar 2400 mensen, maar dat is minder vol vanwege de corona. Nou, je ziet het, op de camping hebben we nog heel veel lege plekken. We zitten nu op een bezetting van ongeveer 65%. Dat heeft te maken met de toiletgebouwen, het aantal toiletten, het aantal douches wat we in de gebouwen hebben. We hebben allemaal schotten geplaatst, we hebben enkele toiletten afgesloten, enkele douches afgesloten. En we moeten die 1,5 meter proberen te garanderen. En dat is voor ons het meest belangrijke. Stortemelk hoe troch de coronacrisis volle letterriepen als normaal. Op dit stuitje hield er een coronaprotocol voor gasten die zoenesklachten hebben. Ze moeten in principe eerst in hun tent blijven. Ze moeten de huisarts bellen, ze moeten afspraak maken voor een test. En zodra de test gedaan is, moeten ze terug in een tent. En moeten ze in een tent blijven. Of op een andere locatie, maar in ieder geval afgezonderd van anderen. Tot het uitslag van de test bekend is. En gelukkig is dat tot op heden altijd nog negatief geweest. Er zijn ongeveer 15 mensen van de camping getest. En tot op heden is het gelukkig negatief. En Zuid-Vlieland hield dit vrij van corona. En eindigde daar op het eiland, liek als alle orendagen.